Ajax onder 15 begon de competitie met een nederlaag tegen PSV. En nu wacht alweer de volgende topper in Rotterdam tegen Feyenoord. Opnieuw dus een mooi duel voor de ploeg van Noordin Wouter. En de eerste kans in de wedstrijd is voor Ajax. Dit schot van Nassef Tjourak gaat ruim over de goal. Maar Ajax heeft het betere van het spel in de openingsfase op Varkenoord. Hier een goede aanval, de inzet van Missehoei recht in de handen van doelman Berger. Ajax onder 15 verloor ongelukkig van PSV, onnodig ook. Hier komt het eerste gevaar van Feyenoord. Maar Charlie Setford staat op zijn post. De bal gedragen door de wind, tikt hij onder de lat vandaan. En dan Julian Rijkoff met de grootste kans in de eerste helft. Een knappe kopbal van de spits. Hij lepelt hem terug naar de verre hoek. Maar via de paal de bal toch weer veilig in de handen van de Feyenoord-doelman. Pech voor Rijkoff. Ajax gaat door. Weer Sarvo. Weer met een mooie actie. Sarvo in de korte hoek. Net naast de paal. Ook de rechtsbuiten van Feyenoord heeft een mooie actie in de benen. Hier dan het overzicht. Veel Feyenoorders in de 16 meter. Maar Charlie Setford ziet het gevaar. En na rust. Weer gevaar van Feyenoord via de zijkanten. Dit keer is het Prins Aning die goed verdedigt. Een gevaarlijke ingreep. Hij slijt die bal over zijn eigen doel. En Feyenoord blijft aanzetten. Weer vanaf die rechterkant. De voet van Setford. Dan de herkansing. Maar die inzet gaat naast. Felicia mist de kans voor Feyenoord om de thuisploeg op voorsprong te zetten. En dus nog altijd geen doelpunten, ook al zijn er veel kansen. Hier weer Sarvo. Begint weer aan een dribbel en gaat dan over het been. En dus gaat deze bal natuurlijk op de stip. Goede versnelling van Sarvo. En dan wordt hij neergehaald door Candelaria. Achter de bal Nassef Tjourak. En die benut de penalty feilloos. En zo pakt Ajax de leiding. Op drie kwart van de wedstrijd en een prima penalty van de middenvelder van Ajax onder 15. Strak in de hoek. Oh, en dan een mistrap van de keeper van Feyenoord. Rijkoff kan hier profiteren. Dat lukt hem niet, maar dan Sarvo. En die komt net te laat. Zo laat Ajax onder 15 hier de kans liggen om de wedstrijd meteen te beslissen. Maar in gevaar komt de overwinning niet meer, want de 70 minuten zitten erop. En dus is hier het eindsignaal. En wint Ajax met 1-0 op Varkenoord en pakt het de eerste overwinning van de competitie.